Hallo, dag baby's. Welkom bij Vlogmas dag 29, denk ik. Let me check. Ja, welkom bij Vlogmas dag 29. Het is al middag, het is zelfs al 3:30. Ik heb heel de tijd geëdit en dingen voor het werk en zo gedaan. Ik moet mijn haren nog doen, ik heb die gisteren gewassen. Met dat donkere haar heb ik precies hier heel de tijd een kale plek. Maar dat is gewoon omdat dit haar zo valt en dat haar zo. En dat dat donker is, valt dat zo hard op. Oh, ik was aan het denken om mijn haren misschien ietsje lichter terug te verven. Ietsje lichter bruin, ik weet het niet. Want ik heb het gevoel dat het zo donker blijft de hele tijd. Ik weet niet, wat denken jullie? Let me know in the comments. Vandaag neem ik het Instagram-account van Jet Limburg over. En de Jet is een magazine eigenlijk in Limburg hier. En ik neem een Insta-story vandaag over, dus daar ben ik ook mee bezig. En verder ben ik ook nog Siesta Key aan het kijken op MTV. Oh, I'm obsessed, hè. Dat is zoals The Hills vroeger. Ik weet niet of jullie ooit The Hills hebben gekeken. Dat was toen ik 18, 19 was of zo, denk ik. Op MTV altijd. En dat keek ik zo graag. En nu is Siesta Key en dat lijkt er echt keihard op. En Siesta Key, daar ga, allez, in de buurt daar, bij Sarasota, ga ik altijd op vakantie. 2 keer per jaar. In de herfst en bij Pasen. Mijn foto's van daar hebben jullie waarschijnlijk wel eens gezien op Instagram. En ik ben echt obsessed. Dat is waarschijnlijk niet echt of zo. En dat is waarschijnlijk zo geacteerd. Maar het lijkt echt. Dus ja, I love it, hè. Ik ga zelfs mij aandoen en mijn haren doen. En dan ga ik sushi eten met Freya. En daarna is het housewarming bij Eva. Baby is hier. Ik voel me altijd als ik aan het eten ben in de zetel. Je bent ook altijd aan het eten in de zetel als je hier bent. Oei, oei, oei. Ai, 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 ai. Siesta Key. Het is kapot. Nee. Ik vind dat goed, hè. Siesta Key. Ja. Ik heb mij aangekleed. Ik heb deze gele blouse aan. Onze biker check. Daar staat op. Wat staat erop? Superior Mothers. Broom. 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 Misschien koop ik wel een Harley. Misschien koop ik wel een... Wat is een andere motor? Yamaha. Dat, broom. Ja, vind je dat lelijk? Nee, mooi. Dat zit goed, hè. En dan heb ik een hoge broek aan, zwarte. Maar, als je met allemaal katten woont, dan ziet die broek er zo uit. Dus ik moet mezelf rollen, hè. En ik moet mijn haren nog doen, dan ga ik direct doen. Ondertussen ben ik in Lanaken bij Kinko met Freya. Yummy. Ik ben nu in het nieuwe appartement van Eva. Daar is Eva. Eva heeft al gesmodderd. En kijk. Kijk hoe schattig. Oh, Mila. Hey. Oh my god, die is echt schattig. Die is zo klein. Mila. Oh my god. Oh. Hey. Mila! Oh, ik pik die. Goed, ik neem die mee strak, hè. Oh, but my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, no. Mila zit op de vissenbak. Mila, gaat je de visjes vangen? Gaat je de visjes vangen? Ja.
Waar zijn de visjes? Waar zijn ze? Hey! Hey! Eva is een vlecht aan het maken. Freya haar, waarom nee? Oh. Mijn gezicht niet. Ik wil hem alleen een vlecht. Dat is aan vissengraad. Ja. Amai. Dat kan ik niet. Ik heb wel. Ja? Ja. Oh nee. Maar ik kan dat allemaal niet. Ook niet zo invlechten of zo. Daar ben ik geen kraak in. En ik heb veel te veel zuurtjes gegeten, hè. De geelbalken. Oké, niemand ziet dat. Ik probeerde aan de camera mijn bolk op mijn tong te laten zien, maar je ziet het niet. Spijtig. Spijtig, echt spijtig. Dat was anders echt een chic beeld geweest voor deze vlog. Mila! Hey! Hey! Zit je in de kast? Oh my god, je bent echt veel te schattig. Je bent echt veel te schattig. Aww. Ik wil je. Mag ik je meenemen? Ja? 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 Oké. Ondertussen zijn wij in café. Ik denk dat het 2:30 is momenteel. En ik zit op het wc. Maar dat zien jullie toch niet. Dus pas waarom zei ik dat eigenlijk? Lisa Smulders draait hier vanavond. Want het is echt wel een heel goed feestje. Maar ik ben echt stik kapot. Dus ik ben vrij aan het overtuigen om naar huis te gaan. Maar ik denk wel dat ze zelfs gaan ingeven. En dan gaan we naar huis. Want ik wil slapen. Echt niet. Nee! Ik zie alleen je hoofd. Nu is het vrij op het wc. Ik ben thuis en ik ben nog eens in Bilze, dus hier in mijn kamertje in Bilze. Heel raar, ik heb haar hier. Heel raar om nog eens hier te zijn. Het is heel gek om niet bij Sam te zijn en niet naast Sam te liggen. En om hier zo all by myself te zijn. Amai, ik heb kou. Maar ik moest hier in de buurt zijn om Freya aan zo af te zetten. Dus ik dacht, ik kan beter hier even slapen. Want het was al, ik denk, 3:30 of 4:00 of zo. Dus ik dacht, dan ga ik niet meer helemaal nog eens naar Hasselt rijden. Want ik kom van Hasselt. En ja, dan kan Sam mij ook eens missen, hè. Ik mis Sam nu al, hè. Dat is zo eenzaam hier. En zeker ook nog zonder de katjes ook. De katjes zijn ook in Hasselt, dus dat is zo raar zonder de katjes hier. Helemaal alleen. Maar ja, oké. Ik ga slapen. Hopelijk vonden jullie deze vlog leuk. Dus zeker thumbs up als jullie hem leuk vonden. En ik zie jullie morgen weer. Slaap wel iedereen.